Ja, ik heb altijd dit zo Lex. Oh, dan moet ik niet nog lachen. Hey, ik ben Joep Bindels. 2 goede levens in mijn leven. Voetbal, nee, wat goed is. Mijn vrouw en mijn dochter. Voetbal en eten. Vorig jaar zijn we gestart op voetbalroute. Het is heel goed gegaan, denk ik. Ik heb wel wat beter. En dat gaan we dit jaar realiseren. Zie je.